Ja, het gaat niet alleen voor mij beginnen. Het gaat hier voor zo'n 30, 40 mensen die hier aan het werk zijn vanuit in het provinciehuis beginnen. Mensen van de omroep. We gaan vanaf 9 uur Brabant kiest de uitslag brengen. In het eerste uur zullen nog niet zo heel veel uitslagen komen. Maar wij verwachten vanaf 10 uur en vooral na 11 uur dat de uitslagen hier binnen gaan stromen. En dat we een steeds betrouwbaarder beeld van de einduitslag kunnen gaan geven. En uiteindelijk zal dat leiden tot die einduitslag. We wachten hem echt af. We gaan door tot de kleine uurtjes en wij denken, zoals we er nu tegenaan kijken, dat tussen 1 en half 2 hier aan deze tafel een slotdebat gehouden zal worden. Tussen ja, winnaars, verliezers. We gaan gewoon een paar partijen uitzoeken die goed of slecht gepresteerd hebben bij deze verkiezingen. Hoe dan ook, het worden ontzettend spannende verkiezingen, want het is in de geschiedenis nog nooit gebeurd dat 5 partijen, CDA, PVV, D66 en dan moet ik die andere 2 even, VVD, nou er is er nog één. Moet ik even schuldig blijven. 5 partijen, die kunnen de grootste worden dit keer. En dat is natuurlijk hard. De SP moet ik niet vergeten, inderdaad. SP hoort daar ook nog bij. 5 partijen kunnen de grootste worden. En dat is echt nog nooit vertoond. Dus dat wordt echt een close finish. Die gaan allemaal zo rond de 10 zetels halen. En dan is de grote vraag natuurlijk, wie wordt de grootste en wie mag straks het initiatief nemen bij het formeren van een provinciebestuur?